De werkelijkheid is een interpretatie van wat we waarnemen. Het is wat we afleiden van wat we waarnemen nadat het door de pasvorm van onze culturele filters is gegaan. En dan volgt een rampzalig gevolg, want daarna verwarren we diezelfde constructies met waar ze van zijn afgeleid en noemen ze dan de realiteit. De idee van een vaststaand gegeven is een van de meest vastgeroeste overtuigingen, misschien mag ik zeggen geloofsovertuigingen, zo zwaar tillen zij, van de mens en waar de mens dus aan vast zit. Want het is een mythe. Het is de overtuiging dat de wereld, zoals die zich via mijn waarnemingen aan ons voordoet, een reëel en vaststaand gegeven is. Dat de verschijnselen in de wereld op zichzelf en in zichzelf werkelijk zijn. Daaruit wordt dan de conclusie getrokken dat elk willekeurig waargenomen object als reëel kan worden beschouwd. Zo zou ik bijvoorbeeld een boom zien staan in de tuin en die beschouw ik dan als reëel, als waar object dat los van mij bestaat. Ik heb een ervaring van droefheid. Die droefheid neem ik dan als werkelijk. Het punt is nu dat voordat zij ons bewustzijn bereiken, onze waarnemingen worden geleid via een culturele context die een interpretatie van de gewaarwordingen veroorzaken. Dus wat we werkelijkheid noemen of wat we denken dat een vaststaand gegeven is, is in wezen een constructie, deel van een visie op de wereld. Het inzicht dat de wereld door ons geconstrueerd is en geen objectieve statische realiteit, blijkt constant nieuwe openbaringen met zich mee te brengen. Een uiterst uitdagend inzicht, waarin duidelijk wordt dat er in wezen bijzonder weinig is dat een vaststaand gegeven is. En daarnaast groeit het besef dat de wijze waarop wij alles waarnemen niet alleen een creatief individueel, maar een creatief collectief proces is. Gedurende duizenden en duizenden jaren werden de dieptestructuren van de waarneming langzaam intersubjectief in het bewustzijn gecreëerd. Het is angstaanwekkend wanneer je begint in te zien hoe diep dat interpretatief proces in wezen is. Het schudt ons hart wakker en wijst dan naar het werkend mechanisme van het eigen zelfsysteem waarmee dit systeem tot object in gewaarwording kan worden in plaats van een oorspronkelijke onbewuste subjectieve ervaring te blijven. Wetenschappers worden in dezelfde val gelokt. Als een wetenschappelijk materialist zegt: alles wat ik zie in de zintuigelijke wereld is echt, omdat datgene dat waargenomen wordt een reëel gegeven is, dan wordt ook de wetenschapper in deze val gelokt, omdat hij niet ziet dat waarnemingen constructies zijn. Altijd wanneer we onbewust
vanuit een staat of een stadium of een structuur of een niveau van ons eigen bewustzijn aannemen dat iets een echt gegeven is, trappen we in de val van de mythe van het vaststaand gegeven.